Wat denk je? Ik hoop dat ik klaar ben. Jongen, van harte. Dankjewel. In één keer kwam er een filmploeg aan en ik weet toch wat gebeurt hier. En mijn mem zei, de minister van Onderwijs komt er aan. En ik weet, waarom? En toen deed ik de doorriepen. En toen feliciteerde me dat ik weer slagen. Jesse had een drege tiert achter de rug. Daarom wil minister Slop hem graag verrassen. Ik heb zelf een spierziekte en in de tweede klasse had ik er 12 operaties van gehad. En nou, daar ben ik volledig goed van hersteld. Alleen nog in de vierde, de spierziekte is wel progressief, dus hoe ouder dat ik word, dat er wel steeds nog impact had. En dat kwam ik echt wat zien in het examen en dat kan toch wel moeilijker. Een enorme doorzetter geweest, die zich niet naar beneden heeft laten drukken door omstandigheden die niet in alles even plezierig zijn, maar die zijn doel voor ogen heeft gehouden en er vol voor is gegaan. Ja, zulke mensen, die sluit ik gelijk in mijn hart. Dat vind ik gewoon fantastisch. Wat vind je nou spannender? Het slagje of al die camera's? Ik denk toch wel alle camera's. Dat vind ik toch wel even heel wat nice en heel wat anders dan normaal. Is het überhaupt dan wel tadrong dat het echt slagen is nou? Nou ja, het komt nou een beetje binnen. Alle camera's ga ik wat aan en het rust komt nou wat binnen. Dus nou ga ik wel echt door dat ik ben slagen. De vlaggen hingen er. Ja, de vlag hing er. Leuk mensen. Ja, dankjewel. Wat vind je nou? Ja.